Nou, we zijn in een big city en we zijn aan het fietsen in Central Park. Het grootste stadspark wat er op de wereld bestaat. Oeh. Kijk, hier. Ja. Dat is een obelisk, hè? Kijk, wielrenners hier aan de gang. Ik moet even zwaarder schakelen, want ik trap te licht. Maar er kwam dat we net die een Alpe d'Huez erop hadden zitten. Nou, dat hoort toch wel bij, hè? Bij zo'n evenementje hoort toch wel fietsen in Central Park, hè? Nou, dan laten we niet ongemoeid die kans. Mooie herfstkleurtjes. Echt wel. Sportief park. Trimmers, wandelaars, fietsers. En wij. En wij. Natuurlijk wij. En ook in Central Park is dit complete meer hier. Erg bijzonder, zo'n gigantisch park midden in zo'n immens grote stad. Nou, dan ga ik maar weer terug naar de fiets. Want er zitten geen sloten op. Ik weet niet of ze ze weghalen hier. Maar laten we het risico maar niet nemen. Kijk, hier staat de fietsbewaking. En dan gaan we even ombeurten kijken. Alles goed? Trappen. Hoezo niet actief doen op vakantie? We zijn gewoon... We zijn gewoon aan het hijgen, berg op en fietsen. In New York. Hoezo vlak? Gas erop. Een mooi rondje hier zo door Central Park. Weertje, heerlijk weertje. Ideaal citytrip weer. Lekker nog, hè? We hebben vanavond alweer een biertje verdiend. En dan berg af.